Gestrekte arm. Ziet er strak uit. Ja, daar is het om te doen. Daar krijgen ze de punten voor. Eens kijken wat klimmen doet. Sint-Sebastianus. In ieder geval Bielemannen. Dat is al vaak Zuid-Limburgs. En een heel duidelijk militair uniform. Zo heeft Wim ons de afgelopen uren uitgelegd. En ze hebben trouwens nog een zeer goede fotograaf die ook aan een boek heeft meegemaakt. Lieske Leunissen, die loopt ook in dit gezelschap. Kijken we even naar de vorm van de exercitie. Jans, help me even. De oude, ja. Een van de belangrijkste concurrenten van Spouwbeek bij dus, de exercitiewedstrijden. Zij zijn echt heel goed. Ze halen heel regelmatig de prijzen binnen.